Ik ben René Vaartjes en ik wil je alles graag zien laten over je appels. Dus kom maar mee. Nou, welkom in mijn keukentje alweer. We zijn even van buiten naar binnen gegaan. Ik had die appels hier alweer staan. Die appels kerst sieren, bakken, frituren, stomen. Dus de kerst er echt alles van maatje. Daar zit je me even over uitlezen hoe dat dan in zijn werk gaat. Met bakken wat boter in een bakpan. Even op hoog vuur. Even smelten laten. En dan kan je in plakjes snijden je appels. Die doorkwollen binnen, die kan erbij. En dit list lekker bakken. Tot ze van buiten lekker krokant worden. Eventueel nog wat kruiden op het laatste erop, wat zout en peper erop. Dus bakte je appels.